Oma Brit leest voor. Korte verhaaltjes van Diggy Dick. Geschreven en geïllustreerd door Jet Boeken tussen 1978 en 2017. Letterdag. De letter T. De T is van thuis. Daar staat Diggy Dick's mand. De T is van trein. Tuf, tuf door het land. De T is van tranen. Die lopen over je wang. De T is van tijger. Je bent toch niet bang? De T is van toveren. Dat is wat een tovenaar doet. De T is van taart. Heerlijk en zoet. De T is van tenen. Niet kriebelen of ik stik. De T is van trui. Zie jij, Dikkie Dik? Lekker slapen. Dikkie Dik ligt in zijn mand. Hij is heel moe, maar hij kan niet slapen. Misschien gaat het beter met Pietenpop. Nee hoor, Dikkie Dik kan nog steeds niet slapen. Hij haalt de speelgoedhond. Nu zijn ze met z'n drieën. Maar nog steeds kan Dikkie Dik niet slapen. Misschien lukt het wel als ik alle speelgoedbeesten in mijn mand doe, denkt Dikkie Dik. Zo, nu gaan we allemaal lekker slapen. Dikkie Dik kruipt onder de haan en de aap en de pop en de beer en de hond en Pietenpop en... Hij valt meteen in slaap. Welterusten, Dikkie Dik. Renkriebels. Het is lekker weer buiten en het raam staat open. Dikkie Dik heeft geen zin meer in slapen. Hij heeft zin in rennen. Zomaar, kriskras door het huis heen en weer. Hij rent hup de trap op, de slaapkamer in, over het bed heen en onder het bed door. En ratata de trap weer af. Roetsch met slippende poten door de bocht. Door de gang en de keuken. Hopla, door het open raam naar buiten. Dikkie Dik rent door de tuin. Zoef in de boom, plof uit de boom en dwars door de struiken. Boem, Dikkie Dik botst tegen Poesmuis. Ze tuimelen in het gras. Ho, ik had je niet gezien, hijgt Dikkie Dik. Heb je je pijn gedaan? Nee hoor, zegt Poesmuis. Maar ik schrok me een hoedje. Had je last van renkriebels? Dikkie Dik moet erg lachen. Wat een grappig woord. Renkriebels. Ja, dat was precies wat hij voelde. Lange broek. Dikkie Dik ziet een muis. Hij is klein en grijs. Pak die muis, Dikkie Dik. Dikkie Dik rent achter de muis aan. Waar is die nou? Hij zit in die lange broek, Dikkie Dik. Je hebt hem bijna. Kijk, daar gaat hij. Hij rent door de linkerbroekspijp. Pak hem, Dikkie Dik. Maar Dikkie Dik weet niet wat links of rechts of boven of onder is. Hij zit gevangen in de broek. Een poes met een lange broek. Heb je ooit zoiets geks gezien?